Lieve mensen, we zijn hier terug. We lezen er altijd in. Blauwe blues, blauwe blues, blauwe blues, blauwe blues. Van Lambiel en Coq-au-vin. We zitten in de saloon. Ja, dus spanning hangt in de lucht. Er wordt misschien wel iets genuttigd. We gaan zien. Een glazen om die pijn en dat verdriet te verwerken. Californië. Charlie, een fles en twee glazen. Hier, jij blutsch. Ik wil eens uithuilen tegen je borst. Ai, ai, ai. Ga uw gang, mijn borst en ik luisteren. Waarom heeft ze me dat aangedaan, Blutch? Ik was zo trots haar mijn littekens te komen laten zien. Ah, u dacht dat ze wel zou bijdraaien als ze die zag. Eigenlijk houdt ze maar van een mooi uniform met daaronder een babyhuidje zonder één schrammetje. Alle officiersdochters zijn dezelfde. Alles wat ze interesseert is wat daarboven zit. Maar Blutch, waarom interesseren ze zich niet voor ons? Wie waagt altijd zijn hachje? Wie zit er altijd vooraan in het gevecht? Wie heeft het meeste kans leven terug te komen? Wie krijgt het mooiste pensioen? Denk eens na, sergeant. Ah, dat is het hem. Ze houden van een uniform, van glorie, van eer en van geld. Wat heb ik haar te bieden? Nou, haar littekens. Ondertussen. Eigenlijk. In een oorlog. En zij profiteren ervan. Als ik het u eerlijk mag zeggen, hoe meer flessen u leegmaakt, hoe wijzer u wordt. Ah. Oh, ho, ho, ho. Ik ruik de problemen tot hier. Ik zie de AA-club. Ik zie het. Ja. De piano, de honky-tonk piano klinkt vals. Een indiaan komt aangeslopen, zit in een raar territorium. En we zien een zielige Chesterfield, het wordt totaal bezopen. Meer en meer western, vind ik. Ik wat vind een cocktail. Het superspannend. Ja. Tot straks. Tot straks. Lieve mensen, we zijn hier terug. Het wordt spannend. Florida. Ja, ze hebben gedronken. Gedronken. Ja, het is goed. Chesterfield is een beetje zat aan het worden. Er komt een indiaantje aangeslopen. We gaan lezen. We zitten in medias race. En wel, rood gezicht. Bleek gezicht aan het bespioneren. Hola, die soer app. Wat je wou zien, dat kraagde te zien. Hé, Butch. Heb je nog altijd zin om te deserteren? Nu meer dan ooit, sergeant. Tot nog toe, met u achter me was het niet gemakkelijk. Maar als u voorgaat, nou dan... Zeg, mannen, zie eens wat ik meebreng? Hij zat ons te beleuren. Weet je dat hem niet wou drinken? Nou, je baft er goed gezicht. Ik geef juist een randje weg. Oh, Charlie, een fles. Je bent te goedhartig, Andro. Heb ik altijd al gezegd. Mondje open, jongen. Je zal proeven hoe lekker dat is. En als Mathilde nu is niet zo is, misschien heeft ze helemaal niks. Een onderofficier, misschien is ze helemaal geen snob. Laat Mathilde vallen, sergeant. Drinken, zeg ik. Rot, jong, een baard op zijn tanden. Haar laat vallen. Dat kan ik niet. Hé, waar ga jij naartoe? Wat lol zoeken, kom mee. Zal u wat opkikkeren? Och, jongens toch. Het is... Antwerpen komt binnen. Antwerpen. Ja, de bruine kant ervan. Komt binnen. Maar, dus er is een conflictsituatie. Er is een indiaantje, een vreemde eendje in die bed. Binnengekomen in die saloon. En ja, ik vind het wel straf dat die Blutch zoiets heeft van... Oké, als het moet, begin ik er ook op te motten. Ik vind me gewoon benieuwd naar het eindresultaat van die confrontatie. Ja. Het is wel confrontatie op confrontatie. Veel, veel slechte gevoelens zitten erin, vind ik. Ja, geweld, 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 geweld. Ja, wat liefde toch allemaal niet vermag. Ja. Tot morgen.